Mark van Basten, ja, dan is het eindsignaal en dan moet je allemaal handtekeningen uitdelen. Je was er redelijk snel doorheen. Ja, maar ik ben inmiddels wel getraind met dat soort dingen. Heb je een beetje wat opgestoken van deze wedstrijd? Nou, ik denk dat wij goed zijn begonnen. In het begin hoog baltempo, goede goals gemaakt. Kijk, dit zijn wedstrijden waar het een beetje om het fysieke gaat. En daarbij kan je gelukkig lekker voetballen met elkaar. Dus de eerste helft vond ik heel goed. De tweede helft zie je dan toch dat er veel jonge jongens bij komen die heel erg eigenlijk zichzelf willen laten gelden en laten zien. Nou, op zich is dat positief. Maar je ziet dat het samenspel dan eventjes wat meer ontbreekt. En uiteindelijk hebben ze dat op het einde wel weer rechtgezet. Dus daar ben ik wel weer tevreden over. Maar wat is de waarde van dit soort wedstrijden? Nou ja, je moet in principe niet zoveel naar de uitslag kijken. Het gaat erom dat de opvatting en hoe er gevoetbald wordt, dat zijn zaken waar wij naar kijken en daar ben ik tevreden over. Je hebt natuurlijk vroeger in je periode bij Ajax en zo ook heel veel van dit soort wedstrijden gespeeld. Vond je het eigenlijk leuk? Nou, het is altijd leuk om een wedstrijd te spelen. En, het is dan... Ook tegen dit soort tegenstanders? Ja, het is leuker dan een training. En het is ook beter, want er is geen betere nabootsing van een wedstrijd dan zo'n soort wedstrijd. En we zijn toch van plan om met elkaar op een goede manier toe te leven naar de competitie. En daar moet je ook wedstrijden voor spelen, waardoor je serieuze situaties krijgt met corners en vrije ballen. En ook gewoon af en toe met fysieke hardheid. En dat zijn dingen die je tegenkomt in dit soort wedstrijden ook. Wat is je vandaag het meest opgevallen? Welke speler? Kan je er één uithalen? Dat vind ik niet terecht. Ik denk dat de eerste helft gewoon een goed collectief stond. En je duidelijk in de tweede helft kan zien dat de jonge jongens heel erg met zichzelf bezig zijn. Die wilden allemaal eigenlijk de beslissing forceren. Juist, en dat is ook een fase. Ik bedoel, dat hebben we ook allemaal gehad. En vervolgens moet het uiteindelijk naar goed samenspel gaan. En dat is wel denk ik een punt wat aandacht vereist naar die jongens toe. En er zijn een aantal hele mooie momenten geweest, mooie goals geweest. En dat blijf je natuurlijk altijd onthouden. En als je dan één naam, de goal van die Hakim, dat was natuurlijk een fantastische goal. Maar oké, dan heb ik toch een naam gezegd. Ja, laat ik dan ook een naam uithalen. Christian Koem, die stond vandaag aan de rechterkant, rechts in de verdediging. Is dat ook een positie waar hij zich op moet gaan richten? Want hij is van nature, of hij voelt zich in ieder geval meer een centrale verdediger. Ja, maar goed, in eerste instantie proberen we nu iedereen zoveel mogelijk te laten spelen. En Gouwenleeuw is ook een jongen die op die positie natuurlijk heel goed is. En Raymond, dus ja, we moeten ook hier en daar even kijken wie waar het beste uitkomt. En daar hebben we al deze wedstrijden voor nodig. Of komt Gianni Zuiverloon weer terug? Dat weet ik ook niet, dus we wachten rustig af. Komt hij uit jouw koker, Gianni Zuiverloon? Nee. Heb je niet zelf bedacht? Nee, maar goed, de meeste heb ik niet zelf bedacht hoor. Het gaat in samenspraak met het scoutingapparaat. Dus we moeten even afwachten hoe dit allemaal loopt. Was er eigenlijk grote nieuws dat Heerenveen wint met 8-0 van de regio-selectie Gaasland-Sloten? Of dat Louis van Gaal de nieuwe bondscoach wordt? Ik denk dat het laatste meer in de kranten verschijnt, ja. Wat vind je er eigenlijk van? Nou ja, ik ben wel verrast en ik denk dat het ook op zich een goede keuze is, een ervaren trainer. Ik ben heel benieuwd. Ik ga ervan uit dat de jongens dat als prettig ervaren. De meest logische oplossing eigenlijk, want de andere opties waren meestal al voorzien, hè? Ja, wat ik heb gelezen, dat leek inderdaad lastig allemaal. Dus ja, dit is een goede oplossing. Maar in ieder geval leuke persconferenties, denk je niet? Ja, ik ben er niet bij, dus dat moet je aan je collega's vragen.